ze het niet zeggen, maar dit noemden ze, of nemen ze, de vogelenbuurt in Tegelen. Het is ook door, merelstroot. Nou ja, salamanders is misschien niet zo'n goed voorbeeld. Maar hier dan een arend, wat er toch ook al. Maar wat eigenlijk ons aandacht trok, dat was de vuurtoren. En niet zomaar een vuurtoren. Eerst mij. Nondetje een kamerzul. De hond is toes. Ik zwaai maar ik zie niet eens. Goedemiddag. Hey, goedemiddag. We huurden net van de meneer door, meneer Schenk, die door Boete aan het klussen is, dat heel leuke mensen wonen. Kom op, man. Hardwerkende mensen, nou vooral. Hardwerkende mensen. Nou, op dit moment ook. Net truc. Van? Mijn werk. En wat is dat als ik vragen mag? Een grote verzinkerie. Oké. Oh, toch niet hier in Tegelen? Nee, pruimen. Oh, op een reuvel. Ons aandacht wordt getrokken door de vuurtoren. Dat ken. Want ja, het is niet echt een kleintje. Dus niet goed. Maar Precies. wie zet er een vuurtoren voor zijn deur? Hé, dan kunnen de gasten altijd de weg vinden. Kijk, Ja? daar is u van nagedacht. Nou, dat heb ik later nog bedacht. Ik vond hem leuk, dus zodoende. Eerlijk verhaal. Zit er ook een lampje in wat de duidt? Aha, elektrisch. Ja? Kijk. Alleen dat een... Er zit een tietschakelaar thuis, hè, dus nog hoeven we niet te doen. Ja, dat maakt er niks. Als het maar werkt. Zo is dat. Hey, en zeg je dan ook tegen mensen die bij je op bezoek komen, zo van als het 's avonds is en het is duister, ga ik maar op het lampje af van de vuurtoren. De mensen die hier bezoeken komen weten de weg, hè. Dus, Want dat zien allemaal bekenden. precies. Kijk. Precies. Hey, jij hebt het leuk versierd in de vensterbank. Ja, kunstwerkje van de vrouw. Kijk, Ja, dus dat is een ik maak me heel even humor want dan kun je mee aan te binnen natuurlijk. Hè. en wie komt er nou weer binnen? Oké. Voorbereid op alles. En dan echt een Tegelse? Nee, Venlo. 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 En wie komt er dan in Tegelen terecht? Hij stond te koop. Hoe Nou, lang, hoe lang geleden? Oh, ja, 15. Oké. Pak een beet. En is dat niet een beetje, hoe zou ik het zeggen? En één keer. Probeer het eens in één keer te zeggen. Nou, is dat niet een beetje is dat niet een beetje beladen dat ze als Venlo neer naar Tegelen hier wonen? Waarom? Tegelen is Venlo. Ja, Ja, maar denken ze door een Tegelen niet heel anders over? misschien. Nou, we moeten toch allemaal een beetje de lol erin zijn. Oké. Dus hier is een rustige buurt. Venlo is wat minder rustig, maar we woonden dus. Nee, dan is de keuze niet zo heel moeilijk. En waar had je er veel gewoond? Tegenover het trefcenter, waar vroeger het trefcenter was. Het trefcentrum is er toch nog? Ja, Ja. maar daar hebben we hier gewoond, ja. Ja. In wat is dat, de componistenbuurt? Ja, precies. We zijn een bekende hier in de Ja. buurt. Maar, dan gaan ze dus van de componistenbuurt naar de vogelenbuurt. Ja. Dan is het een vrije vogel, of niet? Heb je dit trouwens zelf gemaakt? Nee, dat hebben we opgeknapt. Oké. Zodoende. Maar Dat is het iets makkelijker. Er mag wel weer een keer een likje verf tegenaan, hè? Dat klopt. Als tegen de winterboete komt weer, hè? Nou ja, ik heb altijd gedacht van als er zoiets is als een winterschilder, dan kan ze ook in de winter schilderen. Dat klopt, maar ik heb meer klusjes. En deze is tijd nog, hè? Deze tijd nog stevig, dus... Hé, maar Ja. zit je hier met lekker weer, zit je hier dan ook echt? Soms. Ja? Ja, zeker. Wanneer het heet is. Maar je staat natuurlijk wel de ochtendzon op. En soms is het een beetje warm. En wat... Ja, dat blijft toch leuk, hè? Ja, ik wil net zeggen, dat vroege maandag, ja, sorry dat ik het zeg. Hé, maar Ja. wat zien de leuke dingen in het leven, Rog? Plezier maken en alles wat maar gaat. Ja? Ja. Dat vind ik wel grappig, want
Nou ja, we komen net bij meneer Schenk, komen we bijna over de vloer. En ja, dat is ook iemand die zegt van, er moesten leuke dingen in het leven, die moesten... In mijn armen. Juist. Ja. En wat doet je dan zoal, nog vrije tijd? Wat vind je leuk om te doen? Een beetje knutselen. Een beetje, ja, zeg maar, hobbytje zoeken. Dus ik heb een schakelbrommetje gekocht, dus je moet er even opgeknapt leren. Dus dat duurt ook wel even. Is dat iets van vroeger? Ja. Wat je vroeger ook gereden hebt? Waar ik vroeger woeien reed. Oh! Kijk. En heb je wel brommer gereden vroeger? Ja, ja. Ik denk iedereen wel van onze leeftijd, of niet? Ja. Ja. Toen mocht dat nog, hè. Dus tegenwoordig wordt het een beetje moeilijk gemaakt. Hey, en wat reed je vroeger? Muxenmerk, nee, wel veel dat sluikreclame. Bestiert het merk nog? Ja. Oké. Dus, maar de vroeger was de RD50, wil ik het zo zeggen. Oké. Een Japans-achtig merk. Een Japans-achtig merk. En wat woeit je eigenlijk rijden? En een shopper. Huh? Ja, Een shopperbrommer? ja. Die waren er toen al, alleen vuur op de deur. Oké. En toen was het leven van stappen en ja, dan is er minder geld te worden. En dat was ook Japans? Die shopper? Weet ik eigenlijk niet wat die van heeft. Oké. Dat weet ik even niet. Dus Dus maar nu heb ik hem dus gewoon eigenlijk, van dat model heb ik nog een shopper Nee. opgetikt. Dus uit een brommer dit je vroeger woeit rijden? Nee, van de RD-merk, Oké. zeg maar. Dus zodoende, en die had dus blijkbaar ook een shopper, kwam ik achter. En dus daar hebben we die een beetje opgehuurd. Want natuurlijk ben ik een paar meter langer geworden. Inderdaad. Dus we moeten even comfortabel gemaakt worden. En humoriseren natuurlijk. Leuk. Ja. Maar dan ook wel echt rijden? Ja. Ja? Misschien nog zelfs elektrisch maken, weet je wat? Ja. Het idee eerst dan, maar ja. En lap je nou op dit moment? Momenteel niet. Nee. Dat blokleed rondrood. Dus er moet nog het een en ander aan gebeuren. Ja, van de lente. Nog weer te koud in de schuur, hè? Ja. Ja. En wat als ze dan niet aan de brommer kunt sleutelen, wat doet je dan? Of tv kijken. Is ook wel eens leuk. Dus ook gewoon een beetje bezig blijven, zeg maar. Ja. Tuin en winter klaarmaken. Huurt er allemaal bij. En het werk, beveldig ook goed? Ja. Ja, ik kan altijd beter, hè, laten we eerlijk zijn, maar. Maar altijd al een paar jaar oud al, dus. Oké. En een paar jaar is? 14 jaar. Kijk. 14, 15 euro tot thuis. Ja. Dus, Dus ondanks dat het een wat minder leuke tijd is voor ons allemaal. ja, plezier moet ze maken, hè. Kijk, eerlijk is eerlijk. Als het tegen op de kroeg is, dan hoeft ze geen plezier te hebben. Maar het kind zich wel maken. Ja. Met of zonder QR-code. Ja, sorry, dat was politiek beladen. Sorry. Heb je er een of niet? Och, weet je wat? Daar lot je ook niet over goed. Ja, het scheelt, ik moet vast oefenen, hè, want dan hoeven ze het niet te zeggen. Mis de eerste dit vroeg, dus dan moet ik even nadenken natuurlijk. Ik ben de eerste die in het vroeg. Ja. Of je er een hebt of niet. Ja. Ja, Dus er is nog geen gelegenheid geweest, wordt geen naar binnen woeit, waar ze ook gevraagd hebben. Of je er een hebt. of ze vertrouwen me op hun blauwe ogen. Dat kan natuurlijk ook. Ja. Lekker vagen, lekker vagen. Ja, nou ja, goed. Ja, kom op, je komt onverwacht en dan sla je hier aan de deur met de camera erbij. En de Daar kunnen cameraman. ze dan wel bepaalde conclusies op trekken. Maar niet krank geweest? Nee, Nee. nee, Let je goed op? nee. Ik doe het gewoon normaal. Ja. Dus dat eerlijk Nee, is- maar ik bedoel, let je goed op in de zin van gezond verstand gebruiken. Precies, Ja. gewoon een gezond boerenverstand gebruiken. Politiek onder de jij trappen en gewoon alles vrijgeven. Heel simpel. Zie ja? Engeland, die doen het. Dus ja, ik volg het wel een beetje. Oké. Ja. Nou ja, in Engeland hebben ze op een gegeven moment ook in de zworende shit gezeten, hè? Nog steeds, hè? Nou, hetzelfde als hier. Ja. Alleen door is alles vrij, dus daar hebben de mensen weer wat meer plezier. Het is, De gelegenheid weer makkelijker om meer plezier te maken. Ook het even netjes Kijk. formuleren. maar het is lastig, hè? Ja, tuurlijk. De keuzes moeten ze maken, ja. Wat is de goeie? Ik weet het niet.
Ik zeg gewoon normaal verstand gebruiken, klaar. En niet te veel klagen. Precies, plezier maken. Juist. Hey, succes met Brommerke. Dankjewel. Bedankt voor het preutje. We weten Ja, nog in ieder geval, mochten we ook zeuken, dan gaan we op het lampje van de vuurtoren af. Dan hoop ik naar die toekomst te zien, hè? Ja, dat deelt er allemaal mee.